Dat was u misschien nog niet opgevallen, maar wij wandelen veel. En daar is ook een heel goede reden voor. Het is goed voor de geest, het is goed voor het lichaam. En dat is goed voor de relatie. Vroeger wandelden wij heel België rond en reden we 2 uur om de mooiste wandeling te doen. Ik weet niet waar. Maar nu hebben we daar een beetje een andere visie op. We verkiezen nog altijd mooie avontuurlijke wandelingen in de Ardennen. Maar we verkiezen vooral om te bewegen boven dat avontuur. Dus dagelijks doen we wel een wandelingetje. En 2 wekelijks, liefst, gaan we dan ergens een mooie, fatsoenlijke wandeling doen. Waar we allemaal van genieten. Met of zonder de kinderen. Dat is een andere struggle. Hier achter onze hoek hebben we een mooi natuurgebied. Dat is een vogelvijver. Je raakt me niet verkeerd. Echte vogels, echte vijver. En daar wandelen we altijd rond. Dat is een toertje van 5 kilometer. Dat doen we dan elke dag. Meestal 's morgens, soms 's middags, gelijk nu. Of 's avonds als we tijd hebben. Wanneer we er tijd en ruimte voor hebben. Zelf een tour, je zou denken dat we heel snel beu. Maar dat brengt gewoon veel rust en wij genieten ervan. Dus beter repetitief hetzelfde doen, maar niet bewegen. Dat wandelen dat is eigenlijk begonnen met toen we onze honden nog hadden. Dan gingen we elke nacht 2-3 keer wandelen met die honden. En wij genoten daar als koppel keiveel van. We merkten dat ons dat even uit een dag weghaalde en dat wij totaal ontspannen werden. Nu, door omstandigheden hebben wij die honden niet meer. Maar hebben wij wel besloten om die wandelingen dagelijks te blijven doen. En we zijn dat ook blijven doen. Ook al hebben we soms geen zin, moet de ene de ander even aanzetten om dat toch te doen. Elke keer opnieuw merken wij dat dat onze lifesaver is. Die momenten praten wij met elkaar, luisteren wij naar elkaar, zwijgen wij omdat we rust nodig hebben. Die beweging doet goed, de buitenlucht doet goed, de zon, eigenlijk nu, dat doet fantastisch goed. Of de wind, of de koude, zelfs in de regen. We hebben op dit moment soms heel moeilijke momenten binnen ons gezin. Dat trekt ons ook gewoon even uit die context. En dan kunnen we gewoon ontspannen en even uit de situatie weggaan om dan met meer rust in je hoofd daar terug in te duiken. En soms ook gewoon zitten wij een hele wandeling te lachen, te gieren en te brullen van plezier. Dat is echt onze quality time, onze us time als koppel. Er zijn veel manieren om us time te hebben, dat gebeurt ook, maar dat puur genieten, samen dingen iets doen en ruimte voor elkaar hebben, dat is een van de belangrijkste momenten in onze relatie zelfs. Het is heel moeilijk geweest de voorbije jaren en ik kan u zeggen dat die wandelingen ons erdoor trekken. Daarom houden wij dat vol. Dat is onze eigen tijd, onze plezier, serieuze, zaag, gelukkig, ontspannen tijd. Een aanrader voor iedereen. Allee, hup. Bon. Oei, een beetje donker. Gaan we wat beter zitten. Zo, ik was het hier juist aan het monteren en ik bedacht me dat natuurlijk de belangrijkste redenen dat ik die nog vergeten te zeggen was. En dat is de beweging zelf, elke dag opnieuw. Dat is de reden waarom dat we dat ook doen natuurlijk. Ik ben iemand die graag sport. Ik sport ook veel. Maar bijvoorbeeld bij lopen, als ik 2 dagen 5 of 10 kilometer ga lopen, dan voel ik dat in mijn spieren. Als ik elke dag ga wandelen, daar heb ik 0,0 last van. Dus ik ben iemand die liever elke dag een klein beetje beweegt dan 1 of 2 keer in de week een intensieve sportinspanning doen. Ik heb mensen die 1 keer in de week 150 kilometer gaan fietsen. Chapeau, ik weet niet of ik dat kan. Maar als ik dat doe, dan moet ik daar een aantal dagen van recupereren. En zit ik die dagen dat ik moet recupereren een beetje op mijn honger.
Dus ik vind dat leuker om elke dag een klein beetje te bewegen. Zeer continu, zeer regelmatig. Elke morgen doe ik mijn workout. Niet crazy, klein beetje. En elke dag, toch bijna elke dag, ga ik wandelen. En dat geeft mij ook een goed fysiek gevoel natuurlijk. Buiten komen, dat is gewoon goed. Allee, mocht dat je gaat wandelen nu. Ciao.